Elke dag 2 Zeeuwse basisschoolklassen naar huis door het lerarentekort. Het is maandag 17 februari. Dit is Zeeland Nu. Dit jaar al tientallen lessen uitgevallen. Deze schutter wordt wethouder. En grootst bij de Vestingcross. Dames en heren, goedenavond. In 3 weken tijd hebben de Zeeuwse basisscholen 30 keer een klas naar huis gestuurd. Vaak lukte het ook wel om bijvoorbeeld een zieke leraar te vervangen door de directeur, een intern begeleider of een onderwijsassistent. Maar gemiddeld ging het dus elke dag 2 keer mis. De afgelopen maand hebben wij denk 3 of 4 keer een klas naar huis gestuurd. Op alle Zeeuwse basisscholen samen kwam het in januari ruim 30 keer voor dat een klas geen les kreeg. Er hoeft maar 1 leraar ziek te worden of scholen raken al in de problemen. Dan is het lastig om een goede vervanger te vinden soms. En meestal lukt dat wel, maar niet in alle gevallen. En dat is toch wel iets nieuws van deze tijd en daar maak ik me wel zorgen om. Je wil kinderen niet naar huis sturen. Kinderen moeten gewoon lekker op school zijn, lekker les hebben en dat moet een continu proces zijn. Dus een klas naar huis sturen is echt een allerlaatste wat je doet als school en wat je eigenlijk niet wil. Het overkwam leerkracht Eva Vierenhalm van groep 8 van de Prinses Irene School in Goes een paar weken geleden. Ze kreeg griep en haar klas moest noodgedwongen een dag thuis blijven. Je beseft je van tevoren, je voelt je al niet lekker, dat is natuurlijk al rot. Maar je beseft je heel goed op het moment dat ik nu ga bellen, ja, dan heeft dat gevolgen voor mijn groep. Dat betekent dat ze een dag missen, lesstof missen. Je weet dat je ouders daarmee belast, want die zitten ook met de handen in het haar op het moment dat ze moeten werken. Dus dat is heel vervelend. 'S Morgens als ik wakker word is tegenwoordig het eerste wat ik doe op mijn telefoon bekijken. Van staat er een berichtje. En als de telefoon gaat, dan is het dan van met angst en beven opnemen. Als er geen collega is omdat hij ziek is, dan schakelen we eerst de vervangerspool in. En het kan ook voorkomen dat er geen vervanger is. Als er geen vervanger is, betekent dat in principe dat je als school de kinderen naar huis moet sturen. Dat hebben de Zeeuwse scholen 300 keer weten te voorkomen door intern een oplossing te zoeken. Want als je een ziekmelding op de dag zelf binnenkrijgt, is dat heel lastig. Dus dan spring ik zelf bij een dag. Aan de ene kant is het erg leuk, want zo ben ik ooit begonnen als leerkracht. Werken met de kinderen. En dat is weer een hele andere situatie. Maak kinderen op een andere manier mee. Maar mijn eigen werk blijft liggen. Dus dan zit ik vaak 's avonds nog even het andere werk of mijn eigenlijke werk uit te voeren. Hoeveel tijd neem je daarvoor? 10 minuten. Naast de directeur staan ook interne begeleiders of onderwijsassistenten voor de klas. En soms gebeurt het zelfs dat een groep wordt verdeeld over andere klassen. En eigenlijk moet je dat natuurlijk niet willen. We hebben zien aankomen dat het aantal mensen wat we beschikbaar hadden voor vervanging, die zijn gewoon in reguliere banen terechtgekomen. Ik maak me heel veel zorgen om de toekomst. En eigenlijk op dit moment al, omdat we weten dat er volgend jaar al heel wat vacatures open zullen blijven staan. Ja, daar maak ik me wel zorgen om. Een oplossing voor de korte termijn is er niet. Dus voor scholen blijft het hopen dat meer mensen de stap naar het onderwijs willen maken. Een 23-jarige man uit Domburg moet 6 jaar de cel in voor doodslag op zijn zoontje. De rechtbank in Middelburg acht bewezen dat de verdachte zijn 4 maanden oude baby van het leven heeft beroofd door hem hevig heen en weer te schudden. De uitspraak valt 1,5 jaar hoger uit dan de eis van het Openbaar Ministerie. Het gaat om een kwetsbaar kind, een babytje, en dat was volkomen afhankelijk van de zorg van de verdachte. En helemaal weerloos. Hij heeft geen open kaart gespeeld over wat er is gebeurd toen hij alleen was met het kind. Toen duidelijk was dat het kind dringend medische hulp nodig had, heeft de verdachte die niet meteen ingeschakeld. Het Openbaar Ministerie en de verdachte hebben nu 2 weken de tijd om in hoger beroep te gaan. Voor de zoveelste keer in een paar jaar tijd is ingebroken in de Spar-supermarkt in Sint-Philipsland. De inbrekers hadden het, net als alle andere keren, gemunt op de sigaretten en lieten een enorme ravage achter. De politie zoekt nu getuigen. Zorgen onder Walchers strandpaviljoenhouders over het aankomend zomerseizoen. De stormen Kiara en Dennis hebben hele stukken van het strand weggeslagen. De paviljoenhouders willen dat dat snel hersteld wordt. We hopen wel dat de provincie en Rijkswaterstaat alsnog gaan opspuiten. Het opspuiten is nu alleen maar voor kustveiligheid, maar misschien kunnen ze ook eens kijken. Opspuiten gewoon voor de toeristen. Rijkswaterstaat zou volgens planning pas in 2022 het strand opspuiten, maar dat is ook volgens de provincie Zeeland veel te laat.
Zeeuwse boeren gaan woensdag toch naar Den Haag om te protesteren. Aanvankelijk wilde de Zeeuwse afdeling van de Farmers Defence Force niet meedoen, omdat de landelijke oproep om alles plat te leggen niet goed viel. Veel boeren hebben nu aangegeven toch graag te willen gaan. Ze waren nog een beetje verlegen, de Vicenten die vanaf vandaag rondlopen in de slikken van de Heen bij Sint-Philipsland. Vanmorgen stonden ze nog in Lelystad, maar nu horen de Europese bisons, zoals ze ook wel worden genoemd, bij de kudde grote grazers op Tolen. Beheerder Het Zeeuws Landschap is blij, want er is ruim 3 jaar op ze gewacht. Het is geen paard, het is geen rund, het is eigenlijk gewoon een bison. Het is een Europese bison die nu, dit is het 5e natuurgebied waar die komt te grazen in Nederland. Maar zelfs in heel Europa is die eigenlijk hartstikke zeldzaam. En ze doen goed werk. Met hun horens schrapen ze stukken bast van bomen en voorkomen ze dat het gebied een bos wordt. De kudde is nog niet compleet, er komen nog zo'n 8 Vicenten bij. Die worden volgende maand verwacht. Hij wordt volgende maand beëdigd als de jongste wethouder van Zeeland, de 31-jarige Corniel van Leeuwen uit Sint-Annaland. Hij stapt in een roerige politieke tijd in het college van de gemeente Tolen. Maar Van Leeuwen, nu nog raadslid, schiet in ieder geval met scherp. Het feit dat ik dit in mijn weekend kan doen, met scherp schieten, dat maakt dat ik door de week ook scherp kan zijn in mijn werk. Aan de keukentafel van deze toekomstig wethouder bladeren we door zijn fotoalbum. De interesse voor besturen, de politiek en het nieuws zat er bij Corniel van Leeuwen al vroeg in. De ene vrijdagmiddag was het voor mij leuke spelletjes doen. De andere vrijdagmiddag moest er nog Engels gedaan worden en wat anders. En op een gegeven moment kwam de nieuwstoets. En de nieuwstoets, dat vond heel de klas maar saai. Behalve ik. En dat zag ik eigenlijk op de middelbare school ook. Waar veel leerlingen, denk ik, maatschappijleer toch als een moedje zien. Was het voor mij het leukste vak. En zo werd de weg naar de politiek steeds duidelijker. 6 jaar zit Van Leeuwen nu al in de Raad voor de ChristenUnie. En met zijn 31 jaar wordt hij de jongste wethouder van Zeeland. Maar wel in een roerige tijd. Zwembad de Spetter, waar veel mis blijkt te zijn, is nog altijd een politiek heet hangijzer. Maar bang dat het voor Van Leeuwen een heel korte periode als wethouder zou kunnen worden, is hij niet. De Raad neemt uiteindelijk de besluiten die ze neemt. Ik heb voor mezelf de afweging gemaakt om nu in te stappen. Omdat ik het ook nu zeker als kans zie. Ja, dan is de politieke situatie zo. Je zou ook kunnen zeggen van ja, ik heb dus het zo ingeschat als zijnde van een positieve taxatie. Van de mogelijkheid die bestaat om te samenwerken raadsbreed. Ik ben daar dus positief over, ondanks het dossier wat nu aan de hand is. En verder wil hij daarover niets kwijt. Corniel van Leeuwen heeft het liever over het besturen zelf. Hoe je naar maatschappelijke vraagstukken kunt kijken, welke probleempercepties er zijn, hoe mensen dat probleem ervaren en hoe je tot slimme oplossingen voor die problemen kunt komen. Verbinden en tussen de mensen staan, dat is zijn streven. En oh ja, raakschieten op de schietbaan. Ja, nu jullie erbij zijn is het allemaal weer wat moeilijker natuurlijk. Maar ik heb net een kaartje geschoten. Ook een paar minder hoor, maar ik heb net een kaartje geschoten. Dat was toch wel aardig om nog... hier heb ik dan 48 punten score ik op deze kaart. Ja, daar kan ik mee thuiskomen hier zo. Dat vind ik ongeveer een leuk gemiddelde. Ja. Want die hobby blijft Van Leeuwen ook als wethouder gewoon doen. In Hulst durven ze groot te denken en het ook uit te spreken. De promotie van de Vestingcross, de internationale veldrit in de stad, naar de Wereldbeker is nog maar het begin. Want wethouder Jean-Paul Hageman, de grootste aanjager van het sportevenement, is zeker. Hij wil ook het Europees kampioenschap veldrijden naar Zeeuws-Vlaanderen halen. Prachtige titenzege voor Eli. En hij gaat bloemen krijgen van... Het was dit weekend de 4e editie van de Vestingcross. De laatste keer in de huidige vorm. Want volgend jaar op zondag 3 januari telt de wedstrijd mee voor de Wereldbeker. Uiteindelijk is het de Champions League van het veldrijden waarop je dan acteert. En dat willen we graag behouden. Er is nog 1 treedje, misschien 2 treedjes hoger, hè? Wereldkampioenschap of Europees kampioenschap? Nou, dat Europees kampioenschap dat haal ik nog wel binnen met de provincie, want daar hebben we natuurlijk ook ontzettend veel aan te danken. Jean-Paul Hageman is sinds 2014 wethouder in de gemeente Hulst. En hij is de aanjager van de veldrit in zijn stad, die in korte tijd uitgegroeid is tot een van de grootste Zeeuwse sportevenementen, waar duizenden toeschouwers op afkomen.
Had je dit verwacht, dit succes 4 jaar geleden? Nee, dat had ik niet verwacht. Daar moet je ook wat geluk mee hebben. Het moet je ook gegund worden. Hulst heeft dus de gunfactor, maar wat is dat nou precies? Dat heeft met name te maken met het parcours, met de renners, met de hele entourage eromheen. Dat is het geheim. Het plaatje moet kloppen. De UC moet lovende rapporten hebben. En dat is gewoon het belangrijkste om die wereldbeker binnen te halen. Het gaat niet om geld en dat wordt altijd gezegd. Maar dat moet ik tegenspreken. Ze willen gewoon ook de sport mondialer maken. Zelf is Hageman ook wielerliefhebber. Maar ook de duivensport draagt hij een warm hart toe. Wat is nou belangrijker? Dan kies ik voor de wielersport. Ja, dat is iets heel tastbaars. De duiver is natuurlijk ook belangrijk. Ik heb wel eens gezegd, en dat klinkt heel raar, een wereldbeker binnenhalen en Barcelona winnen. En dan kan ik sterven. Maar goed, ik hoef voorlopig Barcelona nog niet te winnen als je begrijpt. Maar ik bedoel, want ik wil nog een paar jaartjes door. In Hulst zijn ze dus in hun nopjes nu de wedstrijd mee gaat tellen voor de wereldbeker. En ook de meeste renners zijn blij met de promotie van de vestingcross. Fantastisch podium! Weet je, het is natuurlijk heel tof dat er een Nederlandse wereldbeker bij komt. Aan de andere kant, het is een van de zoveel die erbij komen. Of dat echt heel goed zal zijn, ja, dat weet ik niet. Het zal volgend jaar wel blijken. Maakt het voor jou dan persoonlijk niet heel veel uit of er 2, 3 of maar 1 wereldbekerwedstrijd in Nederland is? Nou ja, hoe meer, hoe beter natuurlijk. Ja, ik vind het echt heel mooi dat volgend jaar in het wereldbekerklassement ook zit. Ja, dat is gewoon echt heel mooi. Het parcours is heel mooi. Dus wat dat betreft is het ook terecht dat het erin komt. En ja, het is gewoon heel gaaf. Een wereldbeker in eigen provincie is toch wel extra speciaal. Voor de winnaar, Elie Iserbyt. Tweede plaats, Tom Pidcock. Deze wedstrijd wordt volgend jaar wereldbeker. Wat vind jij daarvan? Zeker een meerwaarde. Misschien dat ze wel een paar stroken gaan moeten aanpassen om het iets breder en iets verder voor iedereen te maken. Ik denk dat de start hier heel belangrijk is en dat de eerste 5 wel een beetje een voorsprong hebben op de rest, omdat ze goed gepositioneerd zitten. Dus ik denk als wereldbeker kan er wel nog iets veranderd worden. Ja, dus toch nog een beetje werk aan de winkel voor de organisatie als het aan de winnaar ligt. Straks nog meer vestingcross op Omroep Zeeland bij de collega's van het evenement van de week. Na de wind en de regen van gisteren bleef het ook vandaag niet droog, maar regelmatig waren er gelukkig ook mooie opklaringen. Vannacht en morgen dan blijft het onstabiel met opklaringen, wolkenvelden, soms ook een bui. Daarbij is er dan vannacht kans op onweer en morgen op hagel. En dan nog even dit. Heeft u de enquête al ingevuld over de lelijkste plekken in Zeeland? En misschien is het hier wel, hier bij Schravenpolder. Ja, als je aan de ene kant de prachtige Westerschelde hebt en hier Kassen, voor zover je kunt kijken. Misschien is het wel de verpauperde woonboulevard van Goes of Hotel Britannia op de boulevard in Vlissingen. Het Windmolenpark bij Bruinisse of het stadhuis van Terneuzen. Over smaak valt te twisten, of toch niet? Ga naar onze site en laat het ons weten, de lelijke kant van Zeeland. Allemaal dus even naar omroepzeeland.nl. Ik wens u voor nu alvast een hele fijne avond.